Raadsleden Terneuzen bezorgd over partij thermisch gereinigde grond. Wij weten echt niet van de hoed en de rand. Wij weten daar niet de details van. En dat vind ik een hele erge zaak. En verder in deze Zeeland Nu. Auto rijdt coronateststraat binnen. En geheimzinnige UFO gesignaleerd. Goedenavond. Terneuzense raadsleden zijn ongerust over thermisch gereinigde grond, oftewel TGG, die al jaren bij grondrecycler Beelen in Westdorpen ligt. De grond is mogelijk vervuild, maar is niet afgedekt, waardoor er stoffen in het grondwater terecht kunnen komen. In 2017-2018 voert grondrecyclingsbedrijf Beelen naast hun bestaande terrein 320.000 ton thermisch gereinigde grond aan. Die grond moet laten gaan dienen als ondergrond voor uitbreiding van het terrein van Beelen. Maar TGG komt in een kwaad daglicht te staan als blijkt dat in de dijk bij Perkpolder en bij Bunschoten alsnog verontreiniging is aangetroffen en weglekt. Dat blijkt dat dergelijke grond nu al bijna 3 jaar open en bloot bij Westdorpen ligt, zorgt voor onrust in de gemeenteraad van Terneuzen. Ja, we hebben toch wel een ongerustheid dat ook deze grond mogelijk vervuild is. Maar dat er zoveel grond, zoveel ton grond in de Finland weglegt en dan überhaupt nog helemaal onbeschermd, ja, dat vind ik buiten proporties. Wel, de PVV-fractie in Terneuzen maakt zich enorm veel zorgen. Zeker omdat de informatielijn heel moeilijk verloopt. Informatie over de grond is lastig te verkrijgen, maar uit antwoorden via de gemeente Terneuzen blijkt dat na het neerleggen er bij Beelen zelf discussie over de grond is ontstaan. En dat er extra monsters van de TGG zijn genomen. Maar vervolgens blijkt uit diezelfde antwoorden dat het niet duidelijk is of er verder actie is ondernomen. Hier is er een plicht om dat spulletje af te dekken, zowel van onder als van boven. En dat is 3 jaar lang niet gedaan. Beelen heeft monsters genomen. Wanneer zijn die monsters genomen en wat is daar uitgekomen? Allemaal onbekend. Er zijn documenten kwijt bij Beelen. Dit verdient niet de schoonheidsprijs. Ik kan inderdaad alleen maar toezeggen dat het inderdaad niet de schoonheidsprijs verdient. Dat betekent wel dat we inderdaad nu heel urgent moeten kijken van nou, wat loopt er en wat speelt er. Wij weten echt niet van de hoed en de rand. Wij weten daar niet de details van. En dat vind ik een hele erge zaak. De grond bij Beelen ligt op een industriegebied met hier en daar wat agrarische percelen. Daar zal geen onmiddellijk gevaar voor de volksgezondheid optreden. Maar dat dergelijke grond 3 jaar lang blijkbaar ongecontroleerd ergens kan liggen, zonder te weten of er verontreiniging uitspoelt, zouden overheden en controlerende instanties wel wakker moeten schudden. Aangeschoven verslaggever Pim van den Bergen. Pim, dit was jouw reportage. Hoe gaat het daar verder? Nou, ik denk 2 dingen. Eerst moet boven water komen die informatie die ontbreekt. Wie wist wat en wanneer. Ja, en dan moet het snel duidelijk worden of er inderdaad verontreiniging in die TGG, in die grond zit. Is dat niet zo, dan kan Beelen gewoon verder om daar een terrein van te maken. Maar is dat wel zo, ja, dan heb je een aantal scenario's. Dat gaat van tot het gedogen, als het niet al te erg is, tot het uiteindelijk misschien wel afgraven. Net zoals in Bunschoten. Verslaggever Pim van den Bergen, dank je wel. Bij de Zeelandhallen in Goes is vanochtend een auto per ongeluk door een glazen pui van de coronateststraat gereden. De auto kwam in de hal tot stilstand. De bestuurster en haar 3-jarig zoontje kwamen met de schrik vrij. Er vielen verder ook geen gewonden. De bestuurster drukte per ongeluk het gaspedaal in plaats van de rem, waardoor ze naar voren schoot. In de hal waren op dat moment medewerkers van de teststraat aan het werk. De medewerkers van de teststraat die hoorden een heel hard gerinkel. Het klonk een beetje als het leegmaken van een glascontainer. En toen ze achterom keken, zagen ze ineens een auto midden in de hal staan. De bestuurster van de auto die was enorm geschrokken. En het had ook niet veel gescheeld, want als de vrouw was doorgereden, waren er volgens de medewerkster sowieso slachtoffers gevallen. 6 vermeende kopstukken achter onder meer het drugslab in Waterland-Kerkje zijn vanochtend aangehouden bij Breda. Bij de actie waren 250 politieagenten en ook speciale teams betrokken, die woningen en bedrijfspanden binnenvielen en spullen in beslag namen. In februari werd een drugslab in Waterland-Kerkje gevonden, waar de harddrugs ecstasy en crystal meth werden gemaakt. Bij die ontdekking werden toen ook 4 mensen aangehouden. De agressief woekerende Japanse duizendknoop is in Vlissingen met succes bestreden met zout water. De Japanse duizendknoop moest weg omdat hij dwars door asfalt en funderingen heen groeit. Omdat maaien niet helpt, werd een deel van dit bouwterrein een jaar lang onder zoutwater gezet. En daarna bleken de planten ook echt allemaal dood te zijn.
De nieuwe methode is bedacht door deze zeeuw. Ze hebben wel eens iets met zoetwaterbazins geprobeerd. Dit was wat dat betreft helemaal uniek. In Zeeland hebben we veel zout water. We zetten de planten voor een wat langere tijd in het zoute water, waardoor ze afsterven. En zo hebben we het plan uitgevoerd. Een 16-jarige jongen uit Middelburg is veroordeeld tot 120 uur werkstraf en een half jaar voorwaardelijk. De jongen overviel vorig jaar een tankstation aan de Laan der Verenigde Naties in Middelburg. Hij was toen zelf nog maar 15 jaar. Bij de overval gebruikte de jongen een vuurwapen en hij ging er daarna met een geldbedrag vandoor. Door het verspreiden van een melding via Burgernet kwam de politie de jongen snel op het spoor. De gemeente Middelburg wil de skatebaan verhuizen naar deze locatie aan de Geersersweg, aan de rand van de stad. Nu is de skatebaan nog gevestigd midden in de wijk Veerse Poort. Maar daar moet hij weg na klachten van omwonenden over geluidsoverlast. De gemeente wilde de baan eerst helemaal sluiten, maar kwam daarop terug na protesten. De nieuwe baan moet volgend jaar maart opengaan. Is het nou een ufo of niet? Veel Zeeuwen zijn in de ban van het felle licht dat ze gisteravond hebben gezien. Ook Ilona Romein uit Terneuzen zag het en maakte er foto's van. Ik loop naar mijn voordeur en ik kijk naar rechts. En ik zie ineens een heel raar licht boven het huis. En ja, ik denk, wat is het? Het leek een hele felle ster achter wolken. Ik draaide mijn eigen om de sleutel in de deur te steken. En toen draaide ik me om en toen was het ook ineens weg. Dus het was ineens verdwenen ook weer. Hoe zou dat dan kunnen? Ja, het eerste wat in je opkomt is aliens of zo. Maar ja, dat klonk zo raar dat ik denk, nee, dat kan het niet zijn. Het zijn inderdaad geen aliens. Het lijkt erop dat het gaat om een raket. Meer daarover op onze website. Voor Caroline Veringa uit Middelburg gaat dit weekend bij de Kustmarathon een wens in vervulling. Aan het programma van de Kustmarathon is voor het eerst een trail toegevoegd. Tot vreugde van Veringa en veel andere vrouwen. Ik vind het leuk om inderdaad te trailen, vooral in de Ardennen. Omdat je daar en modder en door riviertjes, beekjes, maar ook de hoogtemeters hebt. Dus het hoort er eigenlijk allemaal wel bij. Ja, genieten van de omgeving en toch ook wel best wel zwaar af en toe. Het is gewoon het onverharde, zolang er maar geen asfalt in zit, vind ik het al. Ja, en modder. Modder, dat hoort er zeker bij een trail. Caroline Veringa uit Middelburg verzorgde de afgelopen weken trainingen voor de deelnemers aan de Ladies Trail. Het is een nieuw onderdeel bij de Kustmarathon waar vrijdag ruim 200 vrouwen aan meedoen. Nou, er was wel vraag voor iets pittigers, inderdaad. En voor de dames was dus nu eigenlijk alleen maar 5 of 10. En dan daarna heb je de Kustmarathon pas weer. Dus dat is een groot gat. En die 15 kilometer die ze nu hebben, dat is een mooie aanvulling. Een van de deelnemers aan de 15 kilometer trail is Christa uit Middelburg. De partij warm. Ja, god, het wordt een uitdaging, denk ik. Dat wel, ja. Waarom heb je gezegd van die 15 kilometer wil ik eigenlijk wel gaan doen? Omdat ik heel vaak 10 kilometers loop. En ik dacht van als ik mijn eigen sportieve grens nou eens ga verleggen naar 15... en een beetje leuk, dus meer duinen, meer hoogteverschil... dacht ik van nou, dat lijkt me wel wat. Een trail moet je eigenlijk gewoon van genieten. En voor mij komt de tijd op de tweede plaats. Maar dat is voor een ander waarschijnlijk anders. En het ligt er natuurlijk ook aan wat voor afstand je doet in een trail. Of je een 10 kilometer trail doet of je gaat een 30 plus doen. Of misschien zelfs nog langer. Dat scheelt een hoop. Onderaan de trap weer rechtsaf. Ja. En doe het rondje nog een keer. Ja. Volgens Veringa hoort een goede modderpoel dus ook bij een echte trail. Maar de kans daarop is niet zo groot op het parcours van de Kustmarathon. Misschien als het hard geregend heeft dat we halverwege nog een klein beetje op het mountainbikeparcours een beetje modder krijgen. Maar als het vergelijkt met een wegwedstrijd, dan is dit absoluut wel, heeft dit wel de hoogtemeters die een trail nodig heeft. Dus het is en strand natuurlijk. Dus in die zin het is niet een makkelijk gelopen wedstrijd. Het is best pittig. Het was droog, maar toch frisser dan gedacht vandaag in Zeeland. De temperatuur kwam niet meer boven de 20 graden uit. De komende dagen merken we dat de herfst nu echt is begonnen. Het wordt regenachtiger en ook kouder. Straks dan krijgt u nog een uitgebreide weerbericht. Tot zover deze Zeeland Nu en ik wens u nog een hele fijne dinsdagavond.